Huh? Moet ze niet gaan doorrijden. Niet zo. Eikenstraat gaan we heen. Wel, infectie en decompensatie. Zorg is bij haar. Kijk. Bijna elke rit wordt wel koerswijzigingen vandaag. Ja. Deze kan we 4 uur groter doen. Huh? Dan kan we 4 uur groter dan. Ja. Nou, ik denk om 5:30 ook wel klaar ben. En ook wel moe, denk ik. Ik denk het ook wel. Vanavond toch wel weer verdiend om met mijn voetjes op de bank te mogen. Presentatie op school met mijn dochter. Oh, je hebt dat Jan gisteren. Dus zij heeft een presentatie. Ja, Jan moest gisteren ook. Sander en ik moesten gisteren ook een presentatie op school geven. Overal veel keuzes in het haring bij haar in de haven. Ja. Staan ze niet klaar? Huh? Nou, zeg maar. Staan ze niet klaar? Ik weet niet wat het is. Kastanje of? Eikenstraat. Eikenstraat. Toch, wat stond er? Eikenstraat. Was dat niet altijd links daar? Eikenstraat. Ook, ja, Eikenstraat. Zie je hem te snel? Denk ik. En was dat gebouw daar links altijd? Bij die oudjes Ja, hè? toch? Je denkt hetzelfde. Oh, een soort grill. Dat is lang geleden dat we daar geweest zijn. Altijd staan ze klaar. En altijd weten we waar we moeten zijn. Ja. En dan zeggen we, nou weten ze het een keer niet. En dan was er ergens Je in moet altijd even een van denken de- welke het is, links of rechts. Een van deze is het. Dit was het volgens mij. Ik weet niet of dit de ingang is. Weet je. Verdenkings CDA. Is dit een flat? Ja, in een flat. Ah ja. 403 is aanwezig, wat bedoel je? 403 is, oh de solo Is waarschijnlijk dat wel. er zo? Denk ik. Of is dat een, oh, of het is een B-auto. 4-0. 403. Ja, nee, solo is inderdaad 343, Ja. dat soort dingen. Klopt, ja.
hè? Een bonkje Wacht erachter. maar. Maar gewoon geen centimeter naar voren rijden, die auto links. Nee. Stuipen voor de tweede keer. Is dat kindje? Nee, die is niet. Er zat er ooit in die hoek altijd eentje die had regelmatig een pootstuipen. Dat is alweer jaren geleden, dus ik denk dat dit een... Verder stond er nog niet veel bij. Kijken hoor. Ja. Al tweede keer vandaag. Ja, sorry. Dat was voor mij de tweede keer. Nasaal. Ja. Ja, kon dit nog maar, hè? Kon dit nog maar. Helaas.
dicht. Wie? Poort. Ze kwamen net binnen en ze moesten op weer. Oh. De ijsklompjes. Zachte wanden. Meestal is de opvang bij hier. bij de hoofdingang, hè? Meestal is de opvang. Die mevrouw achter die dingetje, die computer. Ja, er moet wel wat zijn, weet je, wat leuk is om iets over te vertellen, zeg maar. Ja, dat had het ritje van vanmorgen al uitgelezen. Ja, ja, precies.
bijna. Heel korte aanrijdtijd. We zijn echt de hele dag overal de dichtstbijzijn, hè? Maakt niet uit waar we rijden.